want er wist uiteindelijk vijfde. Hoe just Ja. erop waarom? Ja, aan de ene kant denk ik, ja, maar wel tevreden wezen. Want ja, aan het begin van het seizoen heb ik net verwacht dat ik je vijfde worden zou. Maar ja, het verschil is gewoon heel lief. Dus dat is wel, ja, dat maakt het wel ietsjes moeilijker natuurlijk. Ja, want dan zie je het is uiteindelijk maar heel dicht bij het derde plak van Antoinette de Jong. Ja, die 50 honderdste weet het verschil nou. Dus ja, ik 16 honderdste hudderin die dan stiek op het podium. Ja, Dus ja, dat is wel mooi dat ik er nou zo dichtbij zit. Maar het is zuurder is het dat je nou net erop zit. nee, hoe just het dan nou? Want daar is natuurlijk in die zin, heeft hij zelf een beetje verrast door die te plaatsen. Dan stiest hij. Ja. Dan kerst ook iets haar van, nou ja, ik ben al blij dat ik er steen. Maar ik verneem uit die reactie ook wel een beetje van, nou, ik baal toch ook gewoon dat ik je medaille ha. Ja, daar baal ik eigenlijk van je. Ja, ik denk dat ik de eerste zo'n 100 meter maak normaal wel van de snelle ronde ha. En ja, 8-1, ja, op zich prima. Maar ik denk dat het toch iets te traag weer even de trainingen deze weken. En ja, de eerste 300 meter hier ietsjes hudden matten. En die snelheid neem je dan natuurlijk ook al mij het rond zien. Dus ja, daar heb ik het een beetje lezen en ik ging in Tien Sanderwerk achterom moest helemaal zelf dan. Ja, dat Dus hoop al ja, je net ergens maar. baal ik wel, maar moet ik echt tevreden wezen. Maar dat is, nou, het is nou natuurlijk een aantal oren na die race. Het balen oorheerst het nog een beetje. Ja, toch wel, ja. Ja, Ja, daarvoor ben je vooral met je neus er dichtbij zitten. Ja, precies. En daarvoor ben je Dat sporter natuurlijk. ja, precies, ja. Nou wie het natuurlijk die debuut op de Olympische Spelen. De bist er al, haast 2 weken. Hoe Ja. is het daar? Ja, wel leuk. Ja. Het is alweer, ik hield wel echt spanning voor die wedstrijd. Dat ben ik echt net gewend van mezelf, maar vannacht begon het alweer al. Dus ik ben goed zenuwachtig voor deze wedstrijd, maar verder is het wel mooier. Ja, waar voornaamst het om? Dat is gespannen wiest. Ja, ik werd vannacht weg. Ik denk, jee, ik begin gewoon te denken, gewoon die 1500 meter. Ik heb voor mijn gevoel, ik vannacht wel 100 keer die 1500 meter rijden. Dat les wie 3 uur. Ik denk, ja, ik moet echt met me echt bel. Ja, maar als je dat geen denken, dan sliep je natuurlijk ook net. Maar ja, het was net een hele lange nacht. Maar ja, dat is wel eens vaker de dag van tevoren.